Indien je router niet meer reageert of niet meer opstart, kan je nog NetInstall proberen om deze terug aan de praat te krijgen. En het kan uiteraard gebeuren dat de router OS die op de router is geïnstalleerd, dat deze corrupt is geworden, en op deze manier ga je een nieuwe router OS op je MikroTik router plaatsen. Oké, wij hebben hier een paar punten te doen. We gaan kijken wat wij hier moeten doen en dan gaan we van start om de MikroTik router terug aan de praat te krijgen. Wat we eerst en vooral moeten gaan doen is het downloaden van het programma NetInstall en de nodige packets om deze terug te gaan plaatsen op je MikroTik router. En ik heb hier nu een MikroTik router en hier zie je eventueel het model staan. Maar wij gaan moeten gaan opzoeken welke architectuur geeft deze MikroTik router. Goed, ik haal er even de website bij van MikroTik. En we zien hier uiteraard veel MikroTik routers. Maar wat moeten we hier weten? De architectuur van de MikroTik router. Oké, ik ga hier nu naar deze gaan. En waar kun je deze gaan vinden? Bij specificaties zie je hier architectuur staan. En dit model is de MIPS BE. En dit is de architectuur. Dus wat moeten wij gaan doen? We gaan even naar software. En hier zie je verschillende architecturen staan. MIPS BE, ARM 64, SMIPS, Tile enzovoort. Wat moet je hier nu doen? Ik ga hier nu voor MIPS BE en ik ga de 6.47.8 gaan downloaden. Dus ik klik hier op download. Dit is onze package die we nodig hebben. En nu gaan we naar NetInstall. En wij moeten hier dezelfde versie hebben dan de package. Dus hier 6.47.8. Zo, en u ziet het hier, die is aan het downloaden. Het is geen groot programma. En indien dit gedaan is, kunnen we dus gaan verder doen met onze NetInstall procedure. Oké, wat ga ik doen? Ik ga hier zeggen van weergeven in map. Dit is hier de map en ik ga deze twee files gaan kopiëren. Dit mag allemaal gesloten worden. En ik ga hier nu een nieuwe map aanmaken. Nieuwe map. NetInstall. Bijvoorbeeld. En ik ga deze files hier gaan inplakken. Zo. Goed, wat moet ik nu doen? Ik ga NetInstall gaan uitpakken. Dus alles uitpakken. Ja, NetInstall staat hier. En ik ga dat zo doen. En wat kan ik doen? Ik kan dus de router OS, de package, kan ik gewoon hierin slepen. En op deze manier is het zeer gemakkelijk om NetInstall te gaan gebruiken. Goed, we gaan even naar de lijst. Dus wat heb ik al gedaan? Download op de MikroTik website het programma NetInstall heb ik dus al uitgevoerd. Pak de gecomprimeerde NetInstall map uit en kopieer de package in deze map. Heb ik ook gedaan. En nu gaan we de laptop, we gaan deze gaan verbinden met de netwerkkaart van je PC of laptop. En we gaan hier aansluiten op Ether 1. En dat is wel zeer belangrijk dat je Ether 1 gebruikt, want daar kan de router op gaan opstarten. Goed, wat moeten wij hier nu doen? Verbind je laptop of PC met Ether 1. Ik ga dat dus gaan doen.
Dit is hier mijn router en ik ga dus de netwerkkabel in Ether 1 gaan plaatsen. Goed, dus dit heb ik al gedaan. Wat moeten we nu doen? Wij moeten de netwerkkaart van de PC een vast IP-adres gaan geven. En we vragen hier dus 192.168.1.2. We gaan dat gaan doen. Ik ga dus naar de netwerkkaart. Netwerk en internetinstellingen openen. En hier ga ik naar adapteropties wijzigen. En wat is nu de adapter die ik ga gebruiken om de MikroTik router te gaan heropstarten? We gaan dus hier deze gaan gebruiken. Dus ik ga hierop dubbelklikken. Internet Protocol versie 4. Ik ga erop dubbelklikken en ik ga het IP-adres 192.168.1.2 gaan ingeven en het subnetmasker wordt automatisch ingevuld. Goed, wat ga ik hier nog doen? Ik ga alle andere interfaces, ook de wireless kaart, indien je deze hebt, schakel deze uit. En dus ga ik dus gaan uitschakelen. Ik heb hier nog geen verbinding. Waarom niet? Omdat ik de MikroTik router nog niet heb opgestart, want wij moeten een bepaalde procedure gaan volgen. Zo. Dus geef de netwerkkaart van de PC een vast IP-adres. Heb ik gedaan. En open netinstall en schakel netbooting aan en geef het IP-adres 192.168.1.1 in. Maar wat ga ik hier nu doen? Eerst en vooral ga ik de firewall op de PC gaan uitschakelen om geen moeilijkheden te hebben, want het zou kunnen zijn dat de firewall netinstall gaat gaan blokkeren. Dus dat ga ik eerst en vooral doen. Ik ga hier firewall ingeven. Windows Defender Firewall. En hier zie je Windows Defender Firewall in of uitschakelen. Dus ik ga deze tijdelijk, ik zeg wel tijdelijk, gaan uitschakelen. Zo, dit is gebeurd. Wat gaan we nu doen? We gaan netinstall gaan openen. Hier is onze netinstall en ik ga deze gaan uitvoeren als administrator. Ja, oké, we gaan toch uitvoeren. Ik heb dus geen internet nu, omdat ik de netwerkkaart, ik heb dus gedisabled, dus ik klik op uitvoeren. Oké, ik ondervind hier problemen. Netinstall gaat hier niet gaan opstarten. Wat ga ik doen? Ctrl-Alt-Delete. Taakbeheer. En we gaan even kijken. We gaan deze gaan beëindigen. Oké, goed. Wat gaan we nu doen? Aangezien ik hier problemen heb, ga ik hier naar netinstall en met de rechtermuisknop kan je hier compatibiliteitsproblemen oplossen. We gaan dat dus gaan doen. En ik ga hier problemen met programma oplossen klikken. Het programma werkte in oudere versies. Ik ga dus dit gaan aanklikken en ik klik op volgende. En ik ga Windows 7 gaan aanduiden. Dus we gaan eigenlijk netinstall. We gaan opstarten met Windows 7 compatibiliteit. Oké, dus we gaan hier op volgende klikken. Programma testen. Oké, zie je? Dit kan dus allemaal gebeuren en ik ben blij dat ik dat hier nu voor heb. Daarom dat ik dit hier ook meegeef wat je hiermee kan gaan doen. Oké, goed. Dus ja, de instellingen opslaan voor dit programma. Ik ga dat dus ook gaan doen en ik ga sluiten. Goed, nu we dit hebben gedaan, ik heb het dus allemaal in één map geplaatst. Zie je hier direct de RouterOS versie 1.2
Hier, zie je? Dit staat al allemaal klaar. Nu, wat moeten we nu doen? We gaan naar netbooting. En ik moet hier de boot server gaan inschakelen. Dus ik ga dat hier aanvinken. En hier geef ik nu 192.168.1.1 in. En dit moet in dezelfde IP-range zitten dan de netwerkkaart. Goed, en ik klik op OK. En nu gaan we over tot de procedure om de MikroTik router te doen opstarten via netbooting. Oké, wat heb ik hier eigenlijk nog extra gedaan? Ik heb alle router OS'en gedownload. ARM64, MIPS BE, MIPS PowerPC enzovoort. En ik heb deze in dezelfde map geplaatst. Oké, wat ga ik nu doen? Ik ga nu de router hier, en ik hoop dat je dit kan zien. Ik ga de reset knop ingedrukt houden. Je ziet hier de netwerkkabel uiteraard op Ether 1. En ik ga nu de reset knop ingedrukt houden. En terwijl deze ingedrukt is, ga ik de router van stroom voorzien. Ja, je ziet hier nu de LED knipperen. Ik hoop het toch. We moeten ongeveer een 20 seconden geduld hebben, maar hier moet de router gaan verschijnen. Zo, oké, en nu gaan we los. Oké, wat moet ik nu doen? Ik ga dat hier gaan selecteren en ik ga op install klikken. En we zien hier nu formatting hard drive. We zien de router OS gekopieerd worden. En dit is nu de procedure van netinstall. Dan, wat moeten we nu nog doen? We moeten gewoon de router gaan heropstarten. Dit mogen we al sluiten. Wat ga ik doen? Ik ga de router even van stroom afhalen en dit moet wel gedaan zijn. Installation finished successfully moet er zeker en vast staan. Ik ga de router terug hier gaan afhalen. Ik moet Ether 1. De netwerkkabel ga ik hier gaan uitpluggen en ik plaats deze op Ether 2. Want weet u het nog? Indien deze nu bij default is geconfigureerd, gaat deze niet werken. Je gaat deze niet kunnen bereiken. Oké, en ik ga deze terug van stroom voorzien. Ik heb het hiervoor gehad dat ik de compatibiliteit op Windows 7 moet zetten. Dus ik ben blij dat ik dat hier heb kunnen tonen. Op deze manier wordt deze MikroTik tutorial toch wel wat beter. Tot to the point. Oké, dit was het eigenlijk voor deze tutorial. Wat ik je nog wil tonen is, ik ga hier even scrollen. We hebben hier nu de Cloud Core router van MikroTik. En deze moet anders benaderd worden indien je netinstall gaat gaan gebruiken. Waarom? Omdat deze interface niet Ether 1 is, maar deze wordt aangeduid met boot. Dit wil dus zeggen dat deze Cloud Core router kan gaan opstarten vanaf deze interface. Indien je netinstall wil gaan uitvoeren, moet je hier ook rekening mee houden. Ik hoop dat deze tutorial informatief genoeg was en hopelijk kan je nu aan de slag met netinstall.